Leuk dat je mij benaderd hebt. Het was naar aanleiding van het artikeltje, geloof ik, in het Brabants Dagblad. Van het werkbezoek aan de Bocht. En toen benaderde je mij over een idee van jou, Angels Day. Ja. Dus ik heb gezegd, prima, leuk, lijkt me goed. Ik wil daar best aan meewerken. Dus misschien kan je wat uitleggen daarover. Wat zijn je ideeën erbij? En wat kan ik voor je doen? Oké. En misschien kan je ook je vriendin voorstellen. Oh ja. En waarom zij meekomt en hoe dat dan zit. En iets over jezelf vertellen. Dat zou ik ook wel leuk vinden. Oké. Dit is dan Mamita. Ik doe dus opleiding sociaal dienstverlener. En dat is dan dat is de laatste opleiding. Want het is nou zeg maar een vernieuwde opleiding. Is nu sociaal-maatschappelijk dienstverlener. Die doet zij dan. Gewoon 1 klasje lager. En we lopen samen stage en ik heb haar als eerste zeg maar gezegd wat ik wil gaan doen voor de tienermoeders. En ze stond er echt gewoon vanaf het begin al helemaal achter en zo echt super en heel enthousiast ook met mij mee en zo. Ja. Dus toen zei ik tegen haar van dan wil ik wel dat je met me meegaat naar de Tweede Kamer dan. Dan kan je me aanvullen bij datgene wat ik vergeten te vertellen. Dus het is iets van jullie samen. Dus jij had het oorspronkelijke idee, maar jullie gaan het samen oppakken, uitwerken. Het is eigenlijk haar project. Het is haar Lef en Daadkracht project. Wat voor project? Lef en Daadkracht. Van school, dus je krijgt er ook schoolpunten voor. Ja, dus het is eigenlijk haar Lef en Daadkracht project. Waarschijnlijk moet ik dat project ook volgend jaar doen. Dus ik vind het sowieso ook heel leerzaam om met haar mee te lopen. Om te kijken wat zij doet. Zij pakt het heel groots aan. Misschien voor mij ook wel een motivatie om het nog groter aan te gaan pakken volgend jaar. Maar het is haar project. Het enige wat ik doe is zo ver mogelijk advies geven vanuit mijn perspectief, zeg maar. En wat ze zegt aanvullen, want ze heeft het met mij besproken. En ik weet van haar dat ze door de zenuwachtigheid toch het een en ander kwijtraakt. Dus dan vul ik haar aan. Maar het is haar project. Dus het is niet ons project, maar het is gewoon haar project. En ik sta gewoon een beetje op de achtergrond, zeg maar. Ja, je hebt hulp nodig. Ik bedoel, als je iets moois tot stand wil brengen, moet je dat samen doen. Welk jaar zit jij? Het laatste jaar. Dat is derde jaar. En jij is in het tweede dan. Ja. Mooie naam, Lef en Daadkracht. Dat toon je zeker. Angels Day. Maar vertel. Ja. Dus het is dus eigenlijk een afstudeerproject dan. Moet iedereen van het derde jaar een project ontwikkelen voor Lef en Daadkracht. En het is de bedoeling dat het echt gewoon iets van jezelf is. Dat jij gewoon iets zoekt wat met jou te maken heeft en dan daar dan zeg maar je lef en daadkracht uithaalt, zeg maar. En toen kreeg ik in december een ingeving na het lezen van het artikeltje. Toen werd ik gewoon 's nachts wakker en ik kreeg gewoon mijn plan in mijn hoofd. Ik had meteen op papier, ik had meteen uitgetypt. De volgende dag meteen aan mijn mentor laten zien van dit wil ik gaan doen. En toen zei ze van super, weet je wel. Goed, ja. Dus ik heb je een beetje geïnspireerd. Ja. Een beetje geholpen met je project. Ja, want ik hoor alleen maar nare dingen, zeg maar. Van tienermoeders worden niet goed geholpen. Organisaties of instellingen laten hun links liggen. En toen dacht ik van, waarom hoor ik dat alleen maar? Ook toen ik zelf een tienermoeder was. Want ik ben nu inmiddels 25. Hoe oud is je kindje? 4 en 2. Dus toen was het al? Ja, wow. twee zoontjes. Twee zoontjes, hoe heet ze? Jaden en Elijah. Okay. En toen dacht ik van, nee, waarom hoor ik dit nou altijd? Waarom kunnen we niet gewoon iets leuks doen voor die meiden? Waarom is er wel een tea parade in Tilburg? Waarom is er wel Internationale Vrouwendag? En waarom niet een speciale dag voor die vrouwen? Dus toen dacht ik van, weet je wat? Ik heb zoveel engelen in mijn leven die gewoon mij een beetje op de rechte pad houden en gewoon heel veel goeds voor mij hebben gedaan. Toen dacht ik van nee, dan wil ik ook gewoon iets goeds doen voor die vrouwen. En voor die vrouwen, ze zijn vrouwen. Mm. En met mijn Angels Day had ik echt zoiets van, ik wil gewoon een verwendag voor hun. Gewoon, zodat zij zich gewoon echt een engel voelen. En als zij geen engel hebben in hun leven die zeg maar iets goeds voor hun doet, dan wil ik dat best wel zijn op die dag voor hun. En misschien in de toekomst dat ik dan gewoon nog deel mag uitmaken van hun leven door mijn tienermoedergroep die ik dan in de toekomst wil hebben. Ja, ik wil zoveel. Ja, mooi. Zeg, ja, maar mooi ook om vanuit jezelf te vertrekken en dan uit te reiken naar andere vrouwen. Ja. Dus bij de Angels Day dan is het echt de bedoeling dat die meisjes daar komen en dat ze verwend worden in gesloten ruimtes. Dus ik wil niet dat mannen daar komen en ook geen kinderen. En ik weet dat het voor die geen kinderen? Nee. Kijk, ik weet dat het heel vervelend is voor die vrouwen. Ik dacht dat je dat wel wilde. Ja, dat ga ik je hebt veranderd het idee. Nee, de kinderen mogen komen. Oh, toch? Ja. Maar ik heb best wel veel vrijwilligers en die houden dan zeg maar de kinderen een beetje met activiteiten houden ze hun bezig. Zodat ze niet met de moeders, gewoon echt, dat de moeders gewoon geen zorg hebben van kinderen, geen zorg hebben van niks. Gewoon lekker ongerust kunnen genieten
van die 6 uurtjes, dat ze gewoon eventjes de tijd voor zichzelf hebben. En dan zorg ik ervoor dat mijn vrijwilligers ervoor zorgen dat die kinderen gewoon de dag van hun leven hebben. Dat ze ook niet de mama hoeven te vragen. Ja, echt waar. Ik denk er misschien van niet, maar het is echt wel zo. Wat? Kun je wel even kijken? Ja. Zonder camera. Ja, zonder alsjeblieft. Alsjeblieft. En loodjes. We hebben later vandaag hebben we een loterij. En dan kan je een bonuspakket winnen met allerlei dingen erin. Als je verwend wil worden, op de eerste verdieping is een voetreflexmassage, een visagist, ja, hierboven, visagist. En een make-up set, een wenkbrauw evenwicht en je nagels doet. Ja, je kan terug naar de bovenkant en dan ga je nog een licht naar boven. Maar er is ook een kinderopvang als je daar fijn vindt, hier zo. Ja, ze slapen bij school heen. Buiten zijn hapjes en hier ook. En er is popcorn en suikerspin. Ik ga paardrijden. Ja, wil je niet meer? Nou, veel plezier. Hallo. Hallo. Mooi hoor. Allemaal vrijwilligers? Ja. Ongelooflijk. Om die hele rug gewoon een beetje los te maken. Ik wil heel graag buikdansles geven. Bollywood, buikdans als Shakira, klassiek, Hossam Ramzi, wat je wil, Hakim, maakt niet uit. Dus daar gaan we. Zo'n boerka. Zo. Oké, papi. Loop even naast. Suikerspinnen. Even iemand. Hallo televisie! Kijk, ze zijn de televisie man! Ja, je kijkt hem aan! Hoppatee! Zo! Hij wil het vet erop. Degene die snapt het, maar ik denk niet. Ik hoop dat jullie het een beetje fijn hebben gehad en dat jullie de mogelijkheid hebben gekregen om verwend te worden. Het landelijk platform is vorige week zondag opgericht. Jarinara wil daarvoor in het bestuur zitten samen met nog 9 andere ouders. En dat gaat natuurlijk niet zonder het geheel aan jonge moeders. Dus we zijn bezig om alle jonge moeders en vaders in heel Nederland allemaal in dat platform zeg maar een plek te geven, zodat iedereen zijn stem gehoord kan worden. Dus ja, dat is wat Jadi zei, van u hoort nog van ons, jullie horen nog van mij. Want ik denk dat jij hier een regionaal platform gaat opzetten, dat dan weer landelijk samenkomt. Hoe je dat gaat doen, weet ik nog niet. Ik steun je erin. Ik bedoel, reken op mij, maar een platform is niks zonder de ouders zelf. Dus bij deze houdt contact ook met Jadi en zij heeft dan weer contact met het landelijk platform. Jadi, ik wil je ontzettend feliciteren met deze dag. Ik ben onder de indruk wat je voor elkaar hebt gekregen. Ik weet nog dat je kwam in de kamer bij mij met je vriendin. Ze is er niet, hè, trouwens? Nee. Met jouw ideeën. We waren gelijk enthousiast. Ik heb je zoveel mogelijk gesteund daarin. Ik denk dat jij een goed cijfer gaat krijgen, want je doet dit allemaal voor je opleiding. Staan daar. Geef haar een goed cijfer. Oh, hij wil ons even samen. Ik vind dat je het verdiend hebt. Echt, je hebt overal voor gezorgd. En wat ik helemaal op prijs stel, is dat je dan ook nog aan de vrijwilligers denkt en dat je ze een gratis maaltijd aanbiedt. Ja. Dat vind ik echt, dat je dan ook nog aan die details kunt denken. Dat siert je echt, ondanks alle drukte. En ik hoop dat je zelf ook een beetje geniet van deze.